Goeiedag iedereen voor een nieuwe dronevlucht hier in Terneuzen, locatie Ottene. Zo, ik ben hier aan de locatie van de nieuwe woonwijk die steeds verder uitgebreid wordt. Dus het was nog even interessant nu dat ik hier langskom van nog even een update te geven. Dus hier nog even een beeld, dus ook te vergelijken met de vorige dronevluchten. Zo ben hier even aan de locatie waar er meer bepaald huurwoningen zijn en dan ga ik even direct verder. Maar dus op de vorige dronevluchten kon je zien dus dit gedeelte in de bouw, dus even verder en nu is er terug heel wat veranderd. Dus bijzonder ook interessant als hobby van even ook wel woonwijken in beeld te brengen. Het hoeft niet alleen maar open velden, toeristische plaatsen te zijn. En dan hier natuurlijk de Westerschelde. Ik ga even draaien hier en zo heb je ook een zicht op het centrum van Terneuzen. Dus daar het gebouw aan de horizon Waterfront. Dus dat is vlakbij het stadhuis. Dus momenteel in het midden van uw scherm bovenaan. Dus Waterfront, dus daar is het stadhuis en dus ook de jachthaven. Ja, er is redelijk wind, momenteel windstoten tot 29 km per uur. Ja, dat is ook wel normaal voor deze zone. Ik ga eerst de richting van de Westerschelde. Dus die route heb je ook kunnen zien in mijn vorige video's. Had ik de fietsroute gedaan puur door de polders vanuit Vogelwaarde en kwam ik dus uit aan de locatie daar van die appartementsgebouwen. Dat is ook een bekende fietsroute vanuit Walzoorden, dus de Zeedijk, tot deze locatie, of anders via de N290 provinciale weg. Even een mooi beeld. Ja, hier is het echt een kunstwerk. Als je ziet, de afwerking is toch wel fantastisch. Ik ga straks nog even een globaal overzicht geven. Ik ga eerst nog even verder nu. Tot de Zeedijk-locatie. Ja, er zijn ook wel momenten dat je dan minder wind hebt. Minder dan 10 km per uur, dat gebeurt ook. Maar dat zijn meestal dan periodes dat er dan mist aanwezig is. Dus dan is het ook niet interessant natuurlijk om te gaan vliegen. Nog een beeld aan de Zeedijk. Voor fietstrainingen en zo ben je echt goed. Ik zeg, je kan mooie afstanden afleggen en ook wel de wind komt ook wel te pas.
Je hebt dan de sensatie van bergop. Zo, hier heb ik wel iets te veel wind momenteel. Ik ga even langs hier. Natuurlijk wel regenen. Je bent op een bepaalde hoogte. Dan ook nog de Westerschelde. Er zijn meer windvlagen, meer voelbare windvlagen aan deze locatie. Zo, mooi in beeld met de waterfront en ja, het centrum van Terneuzen even verder. Hè. Zo, beste mensen, ondertussen hier een mooi panoramisch zicht. Dus opnieuw het centrum van Terneuzen. De rechterkant de Zeedijk en dus hier de woonwijk Othene. Dus ik ben vlakbij de laan van Othene. Dus iemand die hier al geweest is, een pracht van een laan. Via het centrum en dan kan je dus hier gewoon doorrijden. Ook met de fiets bijzonder aangenaam. Dus hier de laan van Othene. En op de horizon de N290 met aan de rechterkant de route naar het ziekenhuis. Dus ook wel centrum Terneuzen. En dan hier heb ik terug aansluiting op de woonwijk. Ik ben nu wel even tegen de zon in. Dat is ook dan de reden dat ik even de beelden naar beneden zet. Zo even een wagen.
is het meer een soort street view. Air view. Met de straten onderaan zichtbaar. Zo, nog een pracht van een plaatje hier. Zo, ik ga nu wel even op fotomodus. Dat is toch wel mooi voor een foto dit.